Ja, maar een pakken is gevoel. Da-da-da, Baywatch. Oké. Kakker. Lekker links trapje omhoog. Ready! Er zit geen lat hier. Die ladder begint moeilijk hoog. Ah. Oh shit. Wow, yo. Holy fuck. Wow, yo. Oh. Oh. Het maakt echt een mooie sprong, hoor. Wow! Yo! I got it! Yeah! World Star! Als dat nog bestaat, geen idee. Oh, oh shit! Waar is Jerome? Wat sta je al daar? Kom nog een keer! Jeroen! Jongen! Wat is snel, man? Geef mij die camera dan. Nee! Sorry. Batman, Wipeout, je wordt alsjeblieft te raar. Je hoeft niet te zwemmen, je kan gewoon drijven. Ik drijf van naar huis toe vanaf hier. Kom ik aandrijven in de sloot voor mijn huis. Het team de natte kikker wordt gejiet. Nee! Oh. Hey, sst. Hoe vaak ben je al gegaan, Jeroen? 1. Dan sta je erboven dat je Selfie? Ah shit. heel hard. Ik kwam selfie bom. Ja! Jonas! Mijn telefoon. Hallo. Hallo. Koos dat je hem aantikt en je valt op de grond. Ga zo snel mogelijk weer staan. Ja, maar dan leef je nog. Ah. It's gonna be fun, boys. Oh shit. Jongen, ik flikker nou al bijna op mijn bek en dat ding kan nog niet eens op me af. Oh yeah! Oh, pauze. Holy shit, dat gaat echt fucking snel. Nee! Oh, dat is zo snel! Hij gaat fucking hard. Oh, yo, gek. Holy shit.
eens op je afkomen. Ik moet nou. Fucking hell. Hij gaat echt fucking hoog. Ik breek echt mijn heup zo. Oh! Oh nee! Zat ook? Yeah boy! No! Oh shit! Serieus? Holy shit bro! Oh. Nee, fuck! Nee! Oh, dit was echt kut. Oh shit. Dit ding is een fucking glad. Holy shit bro. Dat neerkomen is kut, want ik ben 2 keer gevallen met... Oh nee. Het wordt spannend! Ga op je bek, man! Ga op je bek, man! Holy fuck, dat ding is echt debiel hoog. Jezus, man! Het wordt echt fucking lastig. Hoe hoog zit hij? Oh, Ruben, hoeveel vingers heb ik op? Veel te veel! Bam! Vol in mijn bek! Het is zo sketchy dit! Het is zo sketchy! Nee! Lekker, Ruben! Ja toch? Het gaat wel lekker! Vallen, vallen, vallen! Doe het, doe het, doe het! Maar volgens mij moeten we nu 6 minuten staan hier. Allemaal best wel oké tot nu toe. Afkloppen. Yes! Ja! Dan moet ik het Yeah! Backflip! Doe flip, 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 flip. Yeah! Lekker pik! En de onderste boter vastmaken. Klinkt misschien wat kinderachtig, maar hij gaat best wel flink eraf. En dus als je het volgens niet vast hebt, dan kan je het zo eruit vliegen. En dus maak je het echt vast. Dan bepaal ik hoe lang jullie gaan ronddraaien. Olaf! Team up, papi! Ik kan niet meer goed tegen. Ik kan er ook niet goed tegen, maar we gaan het toch doen. Dat betekent dat ik minder lang hoef te zitten. Hey, lach eens voordat je groen bent. Olaf. Wow, joh. Ja, nou even een beetje duizelig. Yankee Doodle, kijk eens achter je. Ik kan niks meer doen, man. Draai eens op. Olaf, kotsen! Oh, ik hoor je kreunen, bro. Ja, maar. Dan fight Pieter dat! Damn, bruh. Ja, ja, ja.
Ga jij fucking langzaam. Kijk gewoon. Hier. Yeah, boy! Mijn handen moet het in mijn handen! Oei! Ik voel het echt snijden langs mijn arm, hoor. Lekker pik! We hebben het gedaan, broeder! Hier, Olaf! Mijn Boeddha! Nu moet je door het zand heen, lekker. Nou, ik was net weer schoon.